Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Verschillende winkeliers in Salinha zijn gisteren het slachtoffer geworden van iemand die met vals geld spullen in de winkel heeft gekocht. Het gaat om briefjes van 100 die iets anders aanvoelen dan de echte briefjes van 100. Een man die eruit zag als iemand uit Latijns-Amerika, zoals de winkeliers zeggen, probeerde verschillende dingen te kopen en het is hem ook gelukt in sommige gevallen. Daarom de waarschuwing vandaag op de voorpagina van de Extra om alert te zijn als je een nieuw briefje van 100 gulden in je handen krijgt. Het College Financieel Toezicht wil meer duidelijkheid van de Curaçaose regering over de wijze waarop men denkt het begrotingstekort weg te kunnen werken voor 2018. Het gaat om meer dan 60 miljoen gulden. Minister van Financiën Kenneth Gijsberta gaf eerder aan dat volgens hem het niet nodig is met nieuwe maatregelen te komen, maar het CFT is het daar niet mee eens. Ze hebben tot 9 oktober gegeven aan minister Gijsberta om duidelijkheid te geven over hoe hij dit begrotingstekort wil aanpakken. De minister-president van Curaçao, Eugène Ruggenaat, heeft in een eerste reactie aangegeven dat Curaçao alle informatie zal geven aan het CFT waarom ze vragen. Enya viel meer dan 3 maanden geleden onder een noodregeling van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Sinds die tijd is de bank druk bezig om Enya zo gezond mogelijk te maken. Op dit moment blijkt dat daarvoor toegang nodig is tot de Amerikaanse bankrekeningen. Die worden niet gegeven en daarom gaat de Centrale Bank naar New York toe om juridische erkenning te krijgen voor die noodregeling. Op die manier moet Enya er weer helemaal bovenop kunnen komen. Al dus de Centrale Bank die benadrukt dat op dit moment Enya volledig in staat is alle pensioenen en andere regelingen gewoon te betalen. De politie heeft gisteren huiszoekingen verricht in Willy Broders en Marchena. Daarbij zijn onder meer een pistool, wapens en kogelvrije vesten in beslag genomen. De politie onderzoekt de zaak verder. Er zijn nog geen arrestaties verricht en ook zijn er weinig mededelingen gedaan over de zaak. Het biketeam is terug. Curaçaose agenten op de fiets waren gisteren werkzaam in Otrabanda. Enige weken geleden ontstond er commotie toen leek dat het biketeam uit Punda zou verdwijnen en nergens meer terug zou keren. Deze week zijn ze actief in Otrabanda en wordt er vooral gecontroleerd op drugsverkoop en drugsbezit. Verschillende mensen werden aangehouden en ook verschillende pakketjes drugs werden door de agenten op de fiets in beslag genomen. Tijdens een drukbezochte receptie nam vertegenwoordiger van Nederland in Curaçao, Aruba en Sint Maarten Henk Brons gisteren afscheid. Zijn opvolger is Erwin Arkenbout. Hij gaf ook een speech en beide mannen benadrukten dat Curaçao zich nog verder kan ontwikkelen in koninkrijksverband. In samenwerking met de andere landen binnen het koninkrijk kunnen de huidige problemen voor een deel opgelost worden. Er komt voorlopig geen sociaal minimum voor de bewoners van Bonaire, Saba en Sint-Eustatius. Dat bleek gisteren tijdens het debat in de Tweede Kamer. De politieke partijen CDA, D66 en ChristenUnie voelen er uiteindelijk toch niks voor. 2 jaar geleden waren ze nog wel enthousiast voor het instellen van een sociaal minimum, maar nu zijn ze op dezelfde lijn gaan staan als coalitiegenoot VVD. Tegelijkertijd is in Nederland bekend dat bijna de helft van de bevolking van de BES-eilanden onvoldoende inkomen heeft om de maand rond te komen, maar de coalitie ziet geen noodzaak voor het instellen van een sociaal minimum. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.